De dij begint van de morgen in Ljouwert. Daar zal Ljouwerter wethouder Isabelle Dix haar stem uitbrengen. Ze stiert op plak Njontje van GroenLinks. En als we net de eerste peiling joggen, zullen ze samen de Tweede Kamer kennen. Daar hoopt Dix vanzelfs op. En dus typet ze... Ik stem altijd op mezelf. En dat komt misschien een beetje raar over, maar ik vind altijd als je niet eens op jezelf stemt, waarom zou iemand anders dan wel op jou stemmen? Joen, op een partijgeerkomst wordt voor Dix meer duidelijk hoe haar takkomst. Ik ben er in de Melkweg bij, uiteraard. De kandidaten zijn er natuurlijk bij vanavond. En Jesse gaat natuurlijk ook spreken. En ik hoop echt dat we naar een fantastische uitslag zullen gaan. Dan naar Drachten. Daar zal PVV-kandidaat Max Aardema stemmen. Maar het is daar smoordrok en dus moet er even wachten. Op het stembureau komen van de morgen volle meer mensen als de vorige keer. Ik denk mensen strijken is er volle. Zo volle? Ja. Wij joggen dus oren mensen. Dat vind ik dus wel grappig, want ik zit hier al jaren. En wij krijgen hulp door de nieuwe gezichten te zien. Dan is Adema onbar. Hij mij ook in de slag met het rede pot leert. Maar waar zou Adema eens op stemmen? Nou, dat mag ik niks zo zeggen, hè? Dat is geheim. Dat wil je net vertellen? Nee, dat vertel ik liever net. Nee. Maar dat je in elk geval op je eigen partij stelt, kan ik me zo voorstellen. Ja, maar je wordt vanuit gaan, ja. Adema zit in de wachtkamer. De vraag is hoeveel zitten de PVV krijgt. Het is natuurlijk een hele spannende dag, hè? Ik hoop op een grote opkomst. Mensen die maken gebruik maken van hun rug om te stemmen. Dus komen die luie bank en gaan toch naar het stembureau toe. Want dat je jood net stemmen, dan heb je morgen geen rug van spreken meer. Vervolgens terug naar Grauw. Daar stemmen fjouwer CDA's mijlkoor. Wethouder van Ljouwert, Harry van der Molen, liet het wis van een plak in de Tweede Kamer. Ik vind het heel spannend, want ik ben heel benieuwd waar als grootste partij uit de bus komt. Dus op nummer 8, dat is een heel mooi plak. Maar ik hoop dat er zo volle mogelijk CDA's mij kennen naar Den Haag. En dan is de uitslag wel heel bepalend. En ik van der Molen kan het net litten. Ik had mezelf stemd, want ik dacht, ik ga nou zoveel meestal proberen oer te halen. Dat ik dat zelf nog net dacht, dat zou ik wel heel apart wezen.